Hoi. Vies, grauw, donker, koud weer. Dat is de winter. Je wordt wakker en het is donker. Je gaat naar huis en het is donker. Je hebt nergens zin meer in. Je wilt alleen maar in je bed liggen. Je hebt het alleen maar gewoon nee. Dat je denkt nee, nee, nee. Je bent geneigd om gewoon de hele dag te gaan Netflixen als je een dag vrij bent. En om helemaal niks meer te doen voor school. Ik ken het. Jij kent het ongetwijfeld ook. Iedereen herkent dit. Ik heb vandaag namelijk 3 tips voor je om in ieder geval dat motivatie weer een beetje naar boven te brengen. En je ietsjes beter te gaan voelen. En dan blijf je tenminste wel nog een beetje productief voor school. Tip 1. Maak het lekker gemakkelijk voor jezelf. Doe lekker warme kleding aan. Hou lekker je joggingbroek aan. Of blijf in je pyjama. Of doe juist heel erg opgedirkt als je dat juist fijn vindt. Als je dan een productiever gevoel krijgt. Voor mij is het altijd met een lekker warm dekentje en een kopje thee. En lekker wat eten. Ik at avocado's met rijstwafels. Ik ben gewoon die echte fit girl, jongens. Het is ongelooflijk. Kan ook met bakken met snoep zijn of met bier als je er zin in hebt. Ja, als dat voor jou werkt. Nou, vooral doen toch? Tip 2. Zoek andere plekken om te gaan studeren. Dit kan in een cafeetje zijn. Dit kan lekker ergens op een andere school of in de bibliotheek. Want je bent altijd geneigd met al die kou om lekker binnen te blijven. En daardoor word je minder productief. En daardoor kom je eigenlijk in een soort van spiraal waarbij je nog minder gaat doen dan je eigenlijk al voorheen deed. Ga bijvoorbeeld eerst lunchen met een vriendin. En ga daarna lekker in hetzelfde cafeetje aan je school werken. Als je het geld hebt, natuurlijk. Ha, studenten. Tip 3. Als de zon dan eindelijk doorbreekt, maak er dan ook gewoon gebruik van. Voel je niet schuldig omdat je echt aan school moet. Hey, je mag jezelf ook best wel enigszins een beetje plezier geven. De zon die schijnt bijna niet in de winter. En als het zo wel is, dan is het super koud. Dus geniet er gewoon van dan. Of je gaat gewoon even lekker naar een warm land toe. Misschien was dat wat overdreven en niet haalbaar voor iedereen. Maar ik zat lekker op vakantiemarkten. Ah, het was zo fijn. Dit is wel echt een aanrader voor iedereen. Als je echt kut voelt en je houdt niet van de winter, ga met kerst lekker weg. Het is echt naar een lekker warm land. Top. Je voelt je echt weer helemaal levendig als je terugkomt. Goed, dat was hem weer voor vandaag. Hopelijk hebben jullie er iets aan gehad. En blijf strijden, jongens. Jullie kunnen het. Ik weet dat het plut weer is, maar het komt allemaal weer goed. Bedenk zo, als de langste dag van het jaar is geweest, dan wordt het alsmaar lichter 's avonds en eerder licht 's ochtends. Dus dat is eigenlijk altijd fijn, toch? Als je nou denkt, ik heb het nooit koud in de winter, ik heb het eigenlijk alleen maar warm. Wat ik me niet echt kan voorstellen. Heeft Jane in ieder geval een video gemaakt over hoe je kan leren met warmte? Abonneer nog even op ons kanaal, laat even een duimpje omhoog achter. En dan hoop ik jullie binnenkort weer te zien met een nieuwe video. De camera staat heel ver, dus ik ga eventjes naar jullie toe rennen.